Wij binnen het organisatieteam van heel de Polenbakt. in plaats van Holland heel de Polenbak. 45 kinderen wouden het wel doen. En er zijn 11 van doorgegaan en die zijn vandaag aan het strijden voor de eerste plek. Maar toen hadden 44 bakt. Maar wie had dat toen preun allemaal? Wij met z'n drieën. Ja, we waren wel een beetje... Heel erg misselijk. Heel erg misselijk, ja. En dan moeten we voor iedereen, dus op de smaak, op het uiterlijk, de originaliteit, gewaagdheid. Het is echt super hoe ze het dag zagen. Nou ja, het zit er al hartstikke professioneel in. Dus ik ben benieuwd, de taarten die hebben hege verwachtingen. Ja. Is het lekker? Ja. Nou, gaan we eens die enge slangen allemaal... Auw, auw. Wauw, Michelle, wat mooi. Wow, zonde hè? Ja, dat is wel heel knap gemaakt. En heel lekker. En wat is dit dan? Nou kijk, dat zijn drollen van de varken. Het uiterlijk is ook heel erg mooi. Originaliteit. Met die mooie roosjes erop. Lekkere plakkerige brownie. Met hagelslag. Annemijn en Boukje die hebben een buurman en buurmantaart, of niet? Ja. Bananenmuffins, wat moois is. Wauw, wat cool. Kom maar verder, Redmond, wat heb je gemaakt? Een mangotaart. Een mangotaart. En wat voor vlaggen heb je er allemaal op gezet? Friesland, Engels en Nederland. Dit is de laatste. Ja, ik zit heel erg vol, al het zwierte giet. Maar het is wel super lekker en ze zijn super mooi. Er zitten echt wel potentiële taartbakkers tussen. Wij gaan in beraad. De eerste prijs. Nou, wie zal die gaan? Jelte en Sietse. Gefeliciteerd. En waar is die kameraad? Van harte, jongen. Applaus voor Jelte en Sietse. Gefeliciteerd. Dankjewel. Wie is er dit verwachten? Ja, echt. Ik had het niet echt verwacht. Nee. Hoi, ik ben Cornelis Punter, organisator van het Playfestival. Dit hier de 4e editie, de Asian Edition. Dit is hier de tweede jaar ontstaan, maar een eerste festival uit een bepaalde gedachte dat ik altijd al mijn eigen festival wil organiseren. Ik dacht altijd van waarom doe ik niet wat maar dit terrein. Je is afvalmogelijk, het is een mooi idyllisch plak. En ik ben met Ernst Langhout gaan praten, de eigenaar van deze burgerij. En die zei, knillen ze, gaan in gang. We staan hier nog voor de Edo Stage, dat is hard, techno, schrans. Gewoon beuken, knallen met die zooi. Ik kwam les nog in een fotoboek van mij met een pamfletje in dat ik in groep 7 van de basisklas, toen ik 11 was, al de disco organiseerde van mijn klas. We staan hier op de mainstage. Hier presenteren en programmeren we early hardcore, dus de oude hardcore van vroeger. Dit is ons paradepaadje, een Chinese tempel. Hier heb ik de Chinese Dragon Hardcore Mainstage en ja, hier met het gebeuren. Mr. Sashian, wij willen de pure stromingen in de dance wat we programmeren
op een plek waar alles gecreëerd is om het de bezoekers zo warm mogelijk gevoel te gaan. Wij maken alles van afvalmateriaal, van pellets, van alles wat is ook met onleverd wordt, maar een hele ploeg vrijwilligers. We hadden heel laagdrempelig, we hebben geen kosten bij het parkeren, we hebben geen kosten bij de toilets, bij de garderobe. Iedereen is gelijk, het publiek is gemiddeld ik een hier of 30. En ja, dat alles bij elkaar zwaart van een hele mooie, unieke sfeer en daar ben we heel trots op. Dit is een kagelpiep, een stuk van een heater, een schaal en de lachgaspatroon van het vorige evenement die ligt eronder van het sound effect. We staan hier op onze Psytrance Goa area. Goa is een eiland natuurlijk bij India en Psytrance Goa is een elektronische muziekstroming die we dit hier toegevoegd hebben. Dit is onze kantine Westen, oude 6 weken. We hebben natuurlijk wel deel zetten als decorstuk van het feest. We hebben een bed op de marktplaats van 2 tientjes en van dat bamboe hebben we dit hutje gebouwd. Nou, ik bedenk het, maar ik heb wel in het hand, dus de rest die is aan het werk. En daarom lees ik je nou even lekker even te chillen. Dus dat is wel echt afhankelijk van het team om die heen. Ja, behoorlijk ja. En dan mag ik maar in uw hand knippen en dat is ja, een stukje rijkdom waar ik heel gelukkig van ben. Ja. Maar het luidt lekker als betinken? Dat laat je heerlijk als betekenen, ja. Ik jou me weer even deel.